Ik zit binnen de gemeente en daar is natuurlijk van het idee van... Vroeger was het zo, we maakten een cultuurbeleid op input die we probeerden te verzamelen en wat we zelf dachten. Gedateerd eventueel of niet actueel. En nu zeggen we, oké, laat de mensen komen, laat ze zelf input geven. Laat ze eigenlijk ons sturen waar ze heen willen. Ik ben hier vanavond gekomen omdat ik het heel belangrijk vind dat in Friesland en met name ook in Zuidwest een belangrijk cultuurbeleid wordt gemaakt waar zoveel mogelijk mensen baat bij hebben. Ja, ik vind het zelf heel goed dat de gemeente dit soort avonden organiseert om gewoon te peilen bij alle betrokkenen, zeg maar, hoe de vlag erbij hangt, welke ontwikkelingen nog gewenst worden, wat de vragen zijn, wat het aanbod zou moeten zijn. Dus ik vind het heel goed dat de gemeente dat op deze manier zo inventariseert. Het feit dat ze het doen betekent dat het ook voor hun heel belangrijk is. Dus ik vind het een hele goede zaak. Ook omdat je de verschillende partijen bij elkaar brengt. En niet alleen, ik zit dan zelf in de onderwijswereld, maar je neemt niet alleen onderwijsland mee, maar gewoon het hele totaalpakket. En het is fijn om met verschillende mensen daarover in gesprek te zijn. Dames en heren, hartelijk welkom. Hartelijk welkom bij deze cultuurdag. Van deze tijd is dat je met elkaar tot ideeën komt en werkelijk de input van dit hele grote collectieve brein, zeg maar even, gebruikt voor cultuurbeleid. Maar is er in het algemeen een relatie dat als je meer verdient dat je dan gelukkiger bent, tot zo'n bedrag van €90.000. Maar nou bleek dat mensen die naar het theater gingen, die waren gelukkiger dan op grond van hun inkomen gerechtvaardigd was. Omgekeerd gezegd, als je niet naar het theater gaat, dan moet je €1250 extra verdienen om even gelukkig te zijn. Ik ben als tafelvoorzitter gevraagd om te zorgen dat we in plaats van een discussie een dialoog hadden. Want met een dialoog krijg je uiteindelijk veel meer resultaat. Er worden meningen van mensen gehoord en ga je samen creatief doorwerken om te komen tot vervolgstappen. Dat is de input die we nodig hebben om uiteindelijk ons cultuurbeleid te kunnen schrijven. En dat zien we denk ik in de uitwerking. We hebben echt boompjes opgezet met worteltjes van welke wens hebben we. En dan de blaadjes, wat gaan we ermee doen? Wat zijn de eerste richtingen? Ja, nou moet die boom water krijgen, voedingsstoffen en groeien. Dat is vervolg. We hebben vanavond goede gesprekken gehad en veel gebrainstormd over wat cultuur voor ons inhoudt en wat het belang ervan is om in ons geval cultuureducatie ook op de kaart te houden. In het Grijthoekfestival, daar ben ik lid van de commissie Kunst en Cultuur. En van Stichting Mosk, Muziek op Squalla uit Wommels. En daarom ben ik hier om mee te praten. We hebben het gehad over muziek, over het belang van kunst en cultuur, over dat het mensen met elkaar verbindt. Dat het ook bewustwording kan creëren. Nou, net zat ik in het groepje, spraken we over muziek, dat het laagdrempelig moet zijn. En het belang van ontwikkeling eigenlijk van iedereen, maar het begint bij de kinderen. Ja. Voor mij is cultuur een heel breed aanbod. Cultuur van de school sowieso, maar ook wat wil je kinderen meegeven. Cultuur is muziek, dans, taalontwikkeling, talentontwikkeling. Een heel breed aanbod waardoor wij kinderen zo breed mogelijk kunnen opleiden. Cultuur voor mij is een toch wel belangrijk onderdeel waar mensen hun leven een stuk aangenamer mee wordt. Waar ze zowel actief als passief zeg maar, een meerwaarde in hun leven in kunnen vinden.